Zo, André. Een trap. Oké. Oh, wat een mooi plakje hierin. Hè? Een rolband. En een lift. Zo. Nee, dat is meer een roltrap. Een lift. Heid, kom. Wat? Kennen we? Bling. Au. Hoppa. Draaien, zo doen het jouwen, zo doen het Ik ben vier, een zo robot. doen het vijf. Robot, eindelijk. robot. Oh, En wat? een confetti-kanon. Hè? Een confetti-kanon? Maar waarom? Misschien willen we daar in een sliedelutsen toch Ja. kikkers in roze jurkjes. Wil ze een banaan en Ja. een confetti-kanon in de broek stoppen. Ja, dat zou best wel eens kunnen, ja. Ja. Hè? Oh, Hé, dat is Fransje. wat zullen we daar doen? Weet net. Huh? Ja, Nou, kom maar. oké. Huh? Oh, dat is precies 120 hier naar de koffie door de Venetianen. Ken het in nou Europa. netje, hij. Huh? Kom, vlug de kleren aan. Oh ja, vanzelf. Hey. Oh, Ja. André. wat? Wat? Wie binnen in eerst in slipkamer, André? Maar heid, de lijken hier niet in bed. Oh, Hey, ja. wat is dat op het plafond? Mogelijk is dat wel een enorme wekker. Ik jek de tik van een klok. Wat toch je in mijn hoes? Nou, je wekkersje. Wekker? Wekker? Het is een planetarium. Dus juist uw zinnenstelsel. Ik, IJzer IJzinga, ben wetenschapper. En wil elke keer zien litten wat echt is. Net wat samen betocht is. De eerde kan net voortslingeren worden. Want ja, daar in het midden de zinnen. En dat is de eerde. Daar binnen wij nou. Ik ben Jejer. Oh, praatjes. Ik hoor wel van oorstinkeren, maar net van dit onbeschoft gedrag. Jim binnen krekt als mijn wolkammers. Die rennen echt de hele dag ruil te skoppen. Waarom schoppen ze ruil? Mas harma vreeg je, ik heb je geen tijd voor. Wat je maar. Waarom doen ze ruil schoppen? Ruilskoppers. Hallo. Huh? Waarom schoppen je hem ruil? Nou, wij binnen ruilskoppers omdat... Nou, wij binnen ruilskoppers omdat... Nou, we binnen... Stil! Eind van de workday. Voortwijzen hier. We zullen ruilskoppen. Ja, railskoppen. Kom, Grietje. Oh, Maar waarom zullen je hem ruil schoppen? ja. Wie ging er achteraan? Hè? Ja. Ah, nee, net weer, hè? Ja, wij komen hier weer ruilskoppen. Weer hetzelfde verhaal? Ja, wij binnen ekpoppen. Krijg ons de hege dame. Dus wij mogen ekbroeken op. Nee, broeken binnen alleen voor de hege poppen. Bespottelijk. Wij willen er binnen en ekbroeken op. Jim komen er net in. Nee, Jim binnen net hege genoeg. Oh, dan komen wij aanst op stelten. Heeg genoeg voor die? Sa, dat is nog net van die zo. Nee. Ik val ekbroeken op. Liek het me heel grappig. Als je die strange wachten net jet, hoeveel stoot erin komen dan? Goeie vraag. Misschien bij een sliede die het lutsen wordt, trok ik het in roze jurkjes. Ik haal een banaan. Oké, geen goed idee. Heid, ik weet dat. Wat? Meneer de wachter. Zeg je eens nou? Wow! Oh, wat prachtig. Een wonder. Ik val flauw van de mooi. Kom Heid. Oh. Heid, zit op. Heid, kom.
hem aan, geen bruk voor die. Oké, mem. Ik ben meer van de koffie. Ik Isaac, maar ik meen het drinken van mijn man. Ik zei altijd, wie de koffie niet eert, is het leven niet waard. Hoe geweldig, wat een prachtige wijze, wat had je op betocht. Dat heet van kopkeer. Sjoch, daar binnen broeken. Ga mij ze passen? Want zelfs kom je jou maar mee. Oké, haha. Het zijn nou de hele 10 oren broek op. Oké, deze had ik speciaal op als ik naar het vettercloset ging. Deze had ik speciaal op als ik de zodenstofjes zil. Dat is iets meer voor het zins van me, maar ik vind zelfs, ik leuk op de dwan. Oh. Stiert het een beetje goed? En deze had ik speciaal op als ik bloemen in mijn neus stoppen zil. En? Wat? Is er ook een lijntje? En deze broek zet ik speciaal op als ik een... Wow, een ei. Auw! Hey! Binnen jou nou heel gek worden? Ik loop toch echt net aan jou hier? Nee. Nee? Ja! Wat? Sa! Wow. Dit stiet hij goed. Oké. Sa, ik had deze pruik op. Ja, hoe ben je hem eruit zien kan? Oh, op stelten. Ah, toe. Mooie broek. Oh, dank u wel. En nou? Broeken passen. Ja! Leuk. Oh, dit is mooi. Jakkes. Dit is het dan? Nee, dit is hij toch?